Bonjour, het is vandaag Blue Monday. Ik heb er altijd een beetje last van, maar gelukkig schijnt de zon. Dus ik ben wel weer een beetje blij. Maar het is ook heel erg koud. En als het heel erg koud is en de zon schijnt, dan hebben we te veel stroom. En dan kunnen we er geen goed gebruik van maken. Hetzelfde geldt voor als het slecht weer is, of dus de zon niet schijnt. Het is heel donker, dan komt er nog wat stroom binnen op de zonnepanelen. Maar daar kunnen we dan ook geen gebruik van maken. Het heeft een beetje te maken met hoe we het systeem hebben opgebouwd. Heel low budget. Maar we hebben nu toch besloten om toch een upgrade te doen. Daar is Sander nu mee bezig. Met een elektronische regelaar. En het is ook het voordeel dat het dan voor mij ook makkelijker te bedienen valt. Hij is nu bezig met de schakelborden daarvoor. Het wordt echt een heel mooi ding. En daarnaast zijn we steeds meer de schuur ons eigen aan het maken. En daarvoor hebben we eigenlijk de afgelopen week de duiven die hier zaten boven. Ja, die heeft Sander afgemaakt met een luchtbuks. Die kon je zo kopen op internet. Binnen 2 dagen had hij het voor elkaar. Er is er nog 1 duif over. En ik hoop dat die eieren voor zijn geld heeft gekozen. En niet meer terugkomt. Hier even kijken. Wacht, even kijken hoor. Waar is nou mijn zaklampje? Want dat wou ik nog even laten zien. Over hoe wij steeds meer de schuur gebruiken. Dit is de dieselkamer. En dat is een heel lekker droog warm hok. Dus als we wat geverfd hebben. Oh, Sander even. Nou, dan heb ik het zo. Hoppakee. Het lampje doet het niet. Kijk, Sander is verfwerk. Daar verfwerk van de schakelborden voor de nieuwe elektriciteitsinstallatie. En de was hangt hier ook lekker te drogen. De grote dingen, die drogen we hier. Oh, het is zo koud buiten. Maar zo gaan we de schuur steeds meer gebruiken, ook voor andere dingen. Nou, eens even verder kijken hoor. De duiven hebben we trouwens niet opgegeten. Lukt ja, toch maar niet. Dus we hebben ze netjes gecremeerd. Nou, hier ben ik bezig. Hier is een stukje muur ingevallen, dat kan je wel zien hè. Op de grond lag er een hele berg stenen op een grote hoop poep. En die stenen heb ik een beetje, zeg maar, van groot naar klein gesorteerd. Zodat het stukje muur weer opgebouwd kan worden. We hebben ook onze voorraadkasten neergezet. En die zitten vol met, even kijken hoor. Nou, dit is de drankafdeling. Onderin staan de aardappelen en melkpoeier die we uit Nederland gehaald hebben. Die verkopen ze hier niet. En hier ook heel veel melkpoeier en heel veel pindakaas. Is hier lekker goedkoop. En wij houden nu helemaal van pindasaus. Dus nu hebben we gelijk heel veel pindakaas aangeschaft in Nederland. Hieronder zie je de gedroogde courgettes. Dat werkt trouwens hartstikke goed. Heel lekker door de pasta saus. Of gewoon in de olie met knoflook en zo. Er staat hier nog een, ziet er niet zo goed meer uit. Dat zijn kleine perzikjes op wodka. Misschien eens even kijken hoe dat ermee is. En dit zijn ingemaakte komkommers in curry en hondenvoer. Dus we gaan de schuur ook steeds meer als plek gebruiken om andere dingen te doen dan alleen maar een beetje verbouwen. Nou, buiten hangt ook nog wat was te drogen. In de gure kou. Oh, het is echt ijskoud. Nou,